Het politieke feest ziet er anders uit dan gebruikelijk. Normaal hebben we hier publiek aanwezig, maar dat kan allemaal niet tijdens de coronapandemie. Vanavond hebben we hier drie gasten aan tafel en dat zijn achtereenvolgers van het PvdA Kees van der Graaf, van de VVD Helene Vogel en van de ChristenUnie Ton van Dorp. En de verkiezingen die staan voor de deur, dat duurt slechts nog een maand of vier, denk ik. Drie. Inderdaad, en dan zijn die verkiezingen en dan speelt waarschijnlijk toch het volgende onderwerp, wonen in de Krimpende Waard, ook een belangrijke rol in jullie verkiezingsprogramma. Ik weet nog dat we hier een wethouder hadden, Dilia Blok, en die beloofde ons 3000 woningen tot ongeveer 2030. Hoe staan we ervoor? Ik begin met onze dame in het midden, Helene. Nou ja, dat is nog een jaar of acht, dus volgens mij moeten we flink aan de bak. En dat is ook waar wij als VVD ons echt hard voor gaan maken. Bouwen in de Krimpende Waard. Het is mooi wonen hier, het is fijn wonen. Maar ja, als er geen woningen zijn, dan wordt dat lastig, zeker voor starters en jongeren. Dus dat is een belangrijk onderwerp. Ja, dan ga ik gelijk naar Kees van der Graaf, want die heeft het vaak over woningen en sociale woningbouw. Kees, hoe staan we ervoor hier in de Krimpende Waard? Nou ja, we bouwen te weinig. Dat is een duidelijk gegeven. Het college had bedacht, we bouwen 200 woningen per jaar. En we zien ieder jaar dat we dat aantal niet halen. Dus er komen niet jaarlijks 200 woningen bij. Soms bouwen we wel redelijk wat, maar dan is het gewoon vervangende nieuwbouw. Omdat we ergens eerst een blokje moeten afbreken. Met name vaak bij sociale woningbouw. En dan komt er weer nieuwbouw voor terug. Maar het zet geen zoden aan de dijk in extra woningen. Dus het is een groot probleem. We hebben te weinig woningen en we hebben ook nog eens een keer te weinig woningen die enigszins betaalbaar zijn. Dat zien alle partijen, dus daar zijn we het over eens. Maar nu moeten we de oplossing gaan bedenken en dat is wat lastiger. Ja, met het voorschot wat gedaan is, Ton, kun jij daarop inhaken? Nou ja, een andere belangrijke partij in de sector van het wonen is natuurlijk de provincie. En ik merk dat we als gemeente en als provincie vaak niet op één lijn zitten of te vaak niet op één lijn zitten. En daar maak ik me ook wel zorgen over. Dus ik vind ook dat we als gemeente een goede campagne richting de provincie moeten doen. Dat wij in de Krimpende Waard echt wel zorgvuldig met onze omgeving om willen gaan. En dat de provincie ook wat vertrouwen in haar gemeentes zou moeten hebben. In ieder geval in de gemeente Krimpende Waard. Zijn het dan twee lichamen, die provincie en die gemeente, of zouden die veel meer samen moeten werken? Want dat hoor ik wel vaker, dat ontbreekt in veel gevallen. Of in veel gevallen, in een aantal gevallen, laat ik het zo maar zeggen. We hebben in Nederland natuurlijk een overheid, één overheid, maar die wel verdeeld is in drie lagen. De provinciale overheid is daar de middelste laag van. En op het gebied van woningbouw zijn de provincie en de gemeente wel bepalende factoren. En je hoopt dat dat als één overheid optreedt. Maar er zitten natuurlijk verschillende belangen in. En die belangen, die botsen wel eens. En daar moet je doorheen breken. Ja. Maar ziet die burger die belangen ook, Helene? Want een burger die ziet de hele overheid, zeg maar. Die ziet de gemeente als overheid, die ziet de provincie als overheid en die ziet de regering als overheid. Nou ja, de inwoners willen gewoon een huis. Hè. Kijk maar om je heen. Ik heb ook jonge meiden thuis die over een aantal jaren ook iets moeten. Die verdwijnen uit onze gemeente. Die gaan, die zoeken de stad op. Dus ook, wij maken ons ook zorgen over de vitaliteit van de kernen. Hè? Want als die jongeren allemaal wegtrekken, dan worden we een krimpende gemeente met veel vergrijzing. Dus we moeten daar ook echt wel iets tegen doen. En ik ben het met Ton eens. We proberen ook vanuit onze eigen partij de lijntjes naar de provincie, hè, de provinciale VVD, te leggen. Wij hebben zoiets bouwen, ook aan de randen van kernen, ook in weilanden. En ja, daar moet de provincie toch uiteindelijk iets gaan doen en over de brug gaan komen. Want zo komen we natuurlijk nergens. Nee. Nou noemde je sociale woningbouw. Dat is een heet hangijzer altijd bij de PvdA ook. Die zal daar ongetwijfeld in hun verkiezingsprogramma ook wat over te zeggen hebben. Maar hoe zie je daar verandering in komen? Want je bent er al lang mee bezig. We zijn er lang mee bezig. En je ziet op dit moment heel erg sterk dat het met name ontwikkelingen waar gebouwd wordt, zijn particulieren of aannemers of ontwikkelaars. Die zeggen gewoon, we moeten dit allemaal financieel rondkrijgen en we willen er ook nog wat aan verdienen. Dus het kan niet goedkoop. Dan krijg je een merkwaardig iets, hè, wat zij goedkoop noemen. Dat zit al boven de 3 ton.
En als je gaat kijken van wat is nu het modale inkomen en wat kun je daar als alleenstaande voor een hypotheek verkrijgen, ja, dan zie je op ongeveer 170.000, 180.000 euro. Betekent dus dat je altijd al samen een hypotheek moet vragen. Maar ja, de partner die werkt niet altijd heel de week, dus je komt niet zo ver. Nou, daar bedenken we allerlei constructies voor. En dan zie je eigenlijk dat je een beetje te veel in onze ogen bent overgeleverd aan de markt. Wij zouden heel graag weer zien dat je ook als gemeente grondposities opbouwt. En we jaren 4, 5 geleden hebben we die juist afgebouwd, hè, want ja, toen hadden we veel verlies erop. Moet je ook heel eerlijk in zijn. Maar nu zijn we heel erg overgeleverd aan de markt van wat gaan ze doen. En soms zijn er best kansen hoor. Ik zie best kansen waar wij echt een goede grondpositie kunnen opbouwen. Maar dan zou de gemeente dus weer grond aan moeten schaffen of behouden. Want ja, als ik de gemeente hoor, dan die zeggen altijd wij hebben geen grond. Dat klopt. Maar om één voorbeeld te geven. Gisteravond had ik een overleg en een beetje nabrander met Kees Laroy van het CDA ook. En toen hadden we het over de onteigeningen, dat soort dingen van de boeren. Er staan nogal wat boerderijen leeg en die zijn op dit moment eigendom van de provincie. De provincie die zegt van, ja, die gaan wij ontwikkelen, maar wij hebben daar de mankracht niet voor en dat soort dingen meer. Want zij doen dat nooit. Boerderijen ontwikkelen dat er iets nieuws kan. Nou, dan is mijn eerste gedachte, wethouder, ga naar de provincie en zeggen van, joh, wij helpen jullie van het probleem af. Wat hebben jullie ervoor gegeven? Voor diezelfde prijs nemen wij de boerderijen over. En dan gaan wij ze ontwikkelen, want wij hebben daar een hele afdeling, een ruimtelijke ordening voor. Wij weten hoe we dat moeten doen. Maar op dat punt gebeurt er helemaal niks. En dat vind ik heel erg jammer. Je moet af en toe ook je kansen zien en ze durven te grijpen. Ja, oké. Okay. Nou, dat hoor ik ook van jullie dan graag. Van zien jullie daar kansen in die ontwikkeling ook? Want de PvdA ziet dat wel, maar dan ben ik benieuwd of die andere partijen dat ook hebben. Alleen? Nou ja, wij hebben in november een motie ingediend samen met het CDA, ook op het splitsen van bijvoorbeeld agrarische gebouwen. Hè, omdat je zegt van nou, dat is een groot boerenbedrijf wat niet meer in bedrijf is. En probeer daar meerdere units bijvoorbeeld in te maken. Dus we proberen ook op die manier naar andere vormen te gaan van woningen. Of te zeggen, nou, ja, richten we ons bijvoorbeeld ook op middenhuur. Daar hebben we ons ook recentelijk voor ingezet. Om ook die doorstroming op die woningmarkt voor elkaar te krijgen. Hè, zodat mensen die van een ene stap in hun leven een volgende stap kunnen maken, zodat daar dan ook weer wat komt. Dus ja, je moet verschillende dingen gaan proberen, maar dat is best lastig. En daar gaan we ons de komende jaren ook weer voor inzetten. Wat denkt de ChristenUnie hiervan, Tom? Nou, de leegstaande boerderijen hebben wij zeker ook in ons verkiezingsprogramma staan. Het feit is natuurlijk wel dat het veel lastiger is om iets wat al bebouwd is of waar al iets staat te ontwikkelen dan ten opzichte van een leeg open terrein. Hè. Dat gaat natuurlijk vele malen sneller. We zien dat nou met de ontwikkeling van bijvoorbeeld Gallenhoord of Schoonhoven Noord. Ja. Dat zijn hartstikke goede ontwikkelingen waarbij je oude industriepannen sloopt en omvormt en daar woningbouw wil gaan realiseren. Maar eer dat je dat gerealiseerd hebt, ben je gewoon 10, 20, weet ik hoeveel jaar verder. Dus daar moet je gewoon een hele lange adem voor hebben. Dus dat zijn zeker ontwikkelingen die we moeten blijven volgen, die we moeten doen. Maar daarnaast denk ik dat we er ook niet aan ontkomen om wat makkelijker ontwikkelingen te zijn. Hè? Dus langs de randen van kernen, absoluut, waar een gelegenheid is. En helemaal niet om flink in het groen te bouwen, want dat moeten we niet hebben als Krimpenerwaard. We willen allemaal een groene Krimpenerwaard behouden. Maar langs de randen ontkom je denk ik niet aan om toch hier en daar wat toe te staan. Want het enige alternatief is dat je de overgebleven groene plekjes binnen je kernen volbouwt. Nou, ik denk dat we dat ook niet moeten willen. He, er is de afgelopen jaren al veel ingebreid, zoals je dat dan noemt. En er is niet zo heel veel groen meer over. Dus dat wat er aan groen is, laten we dat alsjeblieft houden. En ja, dan heb je eigenlijk nog eens enige mogelijkheid dat je heel erg de hoogte in kan. Dat is als, we zijn ook al lang over bezig hier in de Krimpenerwaard. Dat past ook niet bij de Krimpenerwaard en de opbouw en de dorpse karakter, wat je natuurlijk ook graag wilt behouden. Ja. Er zijn best wel plekken waar je iets hoger kan dan dat je dat normaal of dan dat we dat de afgelopen jaren hebben gedaan. En dat moet je denk ik dan ook gewoon doen, hè, als een soort maatwerk. Maar er zijn ook een heleboel plekken waar dat niet kan en niet past. Over hoe hoog heb je het dan? Nou ja, in Schoonhoven heb je weer wat hoger. Dat heeft weer wat meer stadskarakter natuurlijk. Ja. Dat past precies. Maar in kleine kernen als Berkenwoude of als Stolwijk moet je niet hoger dan 4, hooguit 5. En misschien een beetje een leuke intekening, maar dan heb je dat ongeveer wel gehad.
Dat is al vrij hoog voor zo'n dorp. Nu zitten we ook nog met een moeilijkheid natuurlijk. We moeten verduurzamen. De bouw wordt steeds duurder. De grondstoffen worden steeds duurder. Dus calculeren wordt ook steeds moeilijker. En dat betekent dat die sociale woningbouw helemaal in het gedrang komt. Ja, dat is zo. Kijk, de prijzen zijn natuurlijk enorm gestegen. Tussen, als je kijkt welke vierkante meterprijzen voor een woning op dit moment gerekend worden, dan lukt dat niet, sociale woningbouw, met al die prijzen. Dus daar zou je fors subsidie op moeten geven. In het verleden was dat vrij gewoon, hè, maar dat zijn we een beetje vergeten. Want het is altijd heel lastig om dat soort type woningen te ontwikkelen. Dus of het nou huurwoningen zijn of de goedkope koop, hè, want mensen komen vaak niet in aanmerking voor die huurwoning. Ja, dan moet je over nadenken hoe je dat toch rendabel gaat maken. En dan moet je heel voorzichtig zijn met woningen steeds kleiner maken. Want die periode hebben we ook een keertje gehad. Hè. Dan hadden we huisvesting voor alleenstaande in tweepersoonshuishoudens, HVAT'ers en zo. Nou, dat waren nare woningjes die nog een beetje weggefrommeld werden onder de trap en al zulke dingen meer. Dat is geen kwaliteit. Dus je moet de kwaliteit in de gaten houden. Zorgen dat die woning ook bruikbaar is. Ook over 10, 20 of 30 jaar. Hè. Dus daar moet je goed over nadenken. Wat is de minimumgrootte? En vervolgens kijken van wat kunnen we allemaal bedenken dat het nog betaalbaar blijft. En dan ben ik mee eens, we kunnen niet alles bouwen in de kernen. Dus ook wij zeggen van als het moet, als je niet kunt bouwen in de kernen, dan moet je aan de randen gaan bouwen. Want wat we allemaal niet willen, is dat we hier een enorme vergrijzing krijgen. Want dan word je een krimpgemeente. Ja, inderdaad. Zijn er en een enorme verstening, hè? Want ik bedoel, dat moet je ook voorkomen. Dus wel hier en daar een beetje groen, het moet wel een leefbare kern blijven. Zijn er nu, als ik de situatie even omdraai en ik ga naar de bouwwereld, zijn er dan ook ontwikkelingen in die bouwwereld waarvan jullie zeggen als politieke partij, dat zijn ontwikkelingen die misschien de bouw goedkoper maken? Want ik denk dat die ook niet stilzitten, dat zullen ze ongetwijfeld proberen. Als je het aan mij vraagt, zeg ik, er zijn heel veel ontwikkelingen. Die zie je op allerlei plekken. Hè. Dus meer fabrieksmatig woningen gaan bouwen en ze dan op de bouwplaats in elkaar zetten. Dat scheelt enorm veel tijd en voorkomt dat je veel onwerkbare dagen hebt. Want daar heb je in de bouw nog wel eens last van. Dat is voor een deel goedkoper. Maar je dekt nog niet eens de prijsstijgingen mee van materialen die we nu net achter de rug hebben. En hoe lang dat voort blijft duren, dat is natuurlijk nog maar de vraag. Maar mijn ervaring is, prijzen gaan niet zo snel naar beneden als dat ze omhoog gaan. Nee, dat is vaak zo. Toch zullen we mee moeten dealen en moeten we wel doorgaan met de planvorming en moeten we wel doorgaan met bouwen. Hè? Ook al is dat dan duurder, want stilstand is de slechtste zaak. Ja, absoluut. Ik denk ook dat we meer plannen moeten ontwikkelen als dat we tot nog toe doen. Want in iedere kern heeft iedereen dezelfde ervaringen. Planontwikkeling kan soms heel lang duren. Je noemde net een paar voorbeelden. Wij hebben in Nederland hadden we al het IRC-terrein. Nou, daar zijn we nu al 15, 16 jaar mee bezig. Grote locatie, maar er gaat nog geen schop de grond in. Dus je hebt daar tijd voor nodig. En dan heb je een voorraad aan plannen nodig, wil je die 3000 kunnen halen. En als je voldoende plannen hebt, dan kun je er ook eens eentje wat langer laten duren, of eens eentje passeren, of eens zeggen van, die schuiven we wel terug. Merk je dat niet meteen. Is er bijvoorbeeld ook een mogelijkheid om als gemeentes de handen in elkaar te slaan en een vuist te maken naar de provincie? Dat daar wat meer beweging komt? Of? Ja, dat gebeurt al heel veel. In een regionaal verband worden die woningaantallen ook op elkaar afgestemd. Tegelijkertijd geeft dat ook wel weer een extra laag. Hè? Want het aantal woningen wat je dan mag bouwen van de provincie moet je dan wel weer verdelen in die regio over de diverse gemeentes. Dus het geeft zeker kans, het geeft zeker ook macht richting de provincie, of tegenmacht in dit geval. Maar het geeft ook weer afstemming en intern natuurlijk ook weer, misschien ook wel weer meningsverschillen of onderhandelingen in ieder geval. We gaan afronden. Wat staat er in jullie programma volgend jaar om die, voor volgend jaar om die woningbouw te verruimen, te verbeteren? In ieder geval meer met de vuist op tafel richting de provincie. Ja. We vinden ook dat de woningen, en zeker als je daar iets met subsidies of bijdrages gaat doen, dat het de zelfbewoning moet zijn. Hè? Dus dat tegengaan dat er mee gespeculeerd gaan worden. Graag bouwen voor de jeugd, want die willen we graag houden. En proberen de doorstroming op gang te krijgen of op gang te houden. Ja. Maar het zijn lastige. Het zijn lastige. Het is een de oplossing allemaal, maar het is een mix. Helene, de VVD?
Nou, ik kan bijna zeggen, het lijkt heel erg op de VVD. Nee, we hebben die onderwerpen zeker ook in ons programma staan. En het is belangrijk dat we ook durven te zeggen van, we moeten ook wat weiland opofferen, hè, aan de randen van die kernen. Kijk, inbreien moeten we ook doen, maar is ook heel duur. Hè. Is duurder dan aan de buitenkant. En ik ben het ook wel met Ton eens. Laten we het ook een beetje groen in de kernen blijven. Anders wordt het één verstening en dan hebben we ook te maken met klimaatadaptatie. Ja, inderdaad. Dus dat zijn ook uitdagingen voor de toekomst waar we ook absoluut rekening mee moeten houden. Dus dat zijn belangrijke punten. En de starters, laten we alsjeblieft onze jonge mensen, onze jongeren hier ook in onze eigen gemeente houden. En ze niet de gemeente uitjagen. Ja, oké, dankjewel. Ik kan me zomaar voorstellen dat de PvdA daar een ruime paragraaf aan gaat besteden. Wij hebben daar een ruime paragraaf aan. Maar er komen ook heel veel punten voor die eigenlijk nu net al over de tafel zijn gegaan. En je ziet eigenlijk liggen onze wensen, die lopen niet zo ver uiteen. Maar het is meer van hoe geef je er uitvoering aan? Hoe ga je zorgen dat het in beweging komt? En daar hebben wij natuurlijk ook het nodige over geschreven van volgens ons kan dit en dit op dat soort manieren. Ons verkiezingsprogramma moet overigens nog vastgesteld worden door de leden. Okay. Dus om nu heel uitvoerig daaruit te gaan citeren, eigenlijk niet. Nee. Maar kortom, het krijgt de volle aandacht straks. Ja, ja. Bedankt voor jullie bijdrage. En laten we zien wat er van komt tijdens de komende verkiezingen. Zeker. Ja. Landelijk komt er allerlei reclame op ons af. En we hebben hier in de gemeente ook al eens posters gehad van Second Love. Daar zullen we het zo meteen ook over gaan hebben. Maar we hebben veel meer landelijke reclames die in onze gemeente te zien zijn. Dat zijn bijvoorbeeld de gegevens over cryptomunten, liposuctie en legaal gokken. En ik vond het toch wel een leuk onderwerp om dat hier ook aan tafel te bespreken. En jullie waren toen heel erg tegen de posters van Second Love, Ton. En waarschijnlijk de SGP ook. En misschien wel meer partijen. We hebben natuurlijk veel meer. Hoe staan jullie daarin als partij? Nou ja, het is lastig om iets te zeggen over reclame in zijn algemeenheid. Hè. Dat is een onderwerp op zich, maar er zijn wel onderwerpen. En je noemde daar Second Love bijvoorbeeld, waar wij van vinden dat wij er wel iets van willen vinden. We hebben als gemeente een behoorlijke plicht in het kader van de jeugd. Hè, de jeugdzorg, problematieken, pleegzorg, et cetera. Wij vinden dat we dan gebaat zijn bij stabiele thuissituaties. En vervolgens rij je door de Krimpende Waard en zie je overal oproepen tot overspel. Ja, ik vind daar wel wat van, want de gevolgen van de acties, die komen wel weer vaak bij de gemeente of bij de overheid op het bordje. En daar moeten wij als burger de portemonnee weer voor pakken om dat weer op een of andere manier te repareren. Dus ik vind ook dat we er een belang bij hebben om daar iets van te vinden. Oké, maar het is niet alleen Second Love natuurlijk als we het over cryptomunten hebben. We hebben het over de jeugd in de Krimpende Waard te houden. Cryptomunten, 25% van de jeugd doet in cryptomunten. Nou ja, dat is toch ook iets waar we ons zorgen over moeten maken, denk ik, naar de jeugd toe. Of sla ik dan de plank mis, Kees? Nou ja, zorg is soms een heel groot woord. Ja. Maar je moet wel de jongeren daarvoor waarschuwen. Want er zit natuurlijk ontzettend veel reclame die nadelige gevolgen kunnen hebben. En nu worden we ineens weer allerlei gokreclames en dat soort dingen worden we overspoeld. Dat is ineens heel erg in, want dat is vrijgegeven. Is legaal. Ja. Dan denk ik, maar gaat het wel de goede kant op? En dan zie je eigenlijk dat we soms regelgeving hebben die een stapje verder gaat, als dat iedereen eigenlijk in zijn hoofd had. Ja. En dat is heel erg schrikbarend. Wij zijn wat makkelijker in met reclame zoals Second Love en dat soort dingen. We zien wel wat jullie ook zien. Maar we vinden het niet een probleem dat we zeggen van nou, dat moet je absoluut niet willen. Het is af en toe heel erg lastig welke reclame vind je goed en welke vind je niet goed. En soms zijn ook reclamebeelden heel erg overheersend. En dan roemen wij de groene Krimpende Waard hoe mooi alles is. En dan denk van maar er staan allemaal heel veel grote reclameborden voor. En dan gaat het ook mis. Ja. Okay. Er is vorig jaar, ik geloof, 750 miljoen omgegaan in de illegale gokcircuit. Hè? Nee,
Je zei het net al, hè, dat is nu vrijgegeven. En nu na negenen mag je dan de reclames van het gokken op tv zien. Al 3% van de reclames zijn gokreclames. En die worden dan uitgezonden in een beperkt aantal uren. Dus je wordt echt overspoeld door gokreclames. Terwijl tegelijkertijd de GGD en alle instellingen niet weten hoe ze de verslaving tegen het gokken moeten aanpakken. En wat ze allemaal moeten doen. En ook dat zijn weer kosten die op het bordje van de overheid en dus op het bordje van ons allemaal komen. Dus ik vind, daar mag je best wat van vinden. Oké, een partij als Vrijheid voor Democratie denkt daar misschien heel anders over alleen. Nou ja, ik kan best mee hoor in wat Ton aangeeft. En ik vind ook, Kees zei het net ook, hè, als overheid. Ik denk dat het belangrijk is om voorlichting te geven. Maar vanuit de VVD willen we niet zo ver gaan. Want dan het neigt toch een beetje ook weer naar dat betutteling. Ja, ik vind het altijd een beetje een woord, maar goed. En het is toch ook wel de individuele vrijheid die mensen hebben. En ook een stukje eigen verantwoordelijkheid. Maar ik snap wel de opmerkingen. We zullen daar niet zo strak op acteren. Nee. Maar die individuele vrijheid raakt op een gegeven ogenblik ons allen. Hè? Want als er weer zoveel miljoen extra bij moet in de jeugdzorg of tegen de verslavingszorg, et cetera, dan kloppen ze ook bij jouw portemonnee aan. Dan kloppen ze weer aan, ja, dat klopt. Dus ik vind, daar mogen we best met z'n allen een stelling in nemen. Ik vind dat ook wel lastig hoor, want wat is nu dan de oorzaak van dat iemand, is dat dan die reclameposter die op de weg aan de Abri heeft gehangen? Ja, dat vind ik lastig om daar zoiets over te roepen. Ja, en waar ligt de grens? Ik bedoel, als het landelijk toegestaan is, dan kun je geen muur om de krimpende waard te zetten, denk dat ik, om het tegen te houden. Nee. En zeker Abri's en zo, dat is natuurlijk ook allemaal, dat is sowieso vanuit de provincie volgens mij, dat R-net. Volgende week is er overigens een debat in de Tweede Kamer ook over kansspelen. Dus daar zal ook het een en ander nog besproken worden. Dus dat is natuurlijk wel landelijke overheid. Ja, ik zou toch meer willen inzetten vanuit preventie, voorlichting, om daar toch wat mee te doen. En ja, uiteindelijk kloppen ze aan. Hè. We zijn ook met VVD afgelopen jaren ook echt wel grip op de knip, zeker bij de jeugdzorg. Maar ja, ga het maar aantonen waar dat dan vandaan komt. Dat vind ik echt een lastige. En om nou al die reclames te verbieden, nou, daar zou ik niet op willen inzetten. Ja, ik denk ook niet dat het mogelijk is als ze landelijk toegestaan zijn. Dus nee, dat sowieso niet. Nee. Kun je ze in de krimpende waard niet verbieden, volgens mij. Nee, mijn vinger aan de pols houden is natuurlijk wel heel goed. Want ik denk dat landelijk niemand had beseft dat door het vrijgeven van het gok en de wet op de kansspelen, laat ik het netjes formuleren, dat als gevolg zou hebben dat er zo ontzettend veel reclame over gokken op tv zou zijn. Dat is volgens mij ook de aanleiding waarom dit nu weer hoog op de agenda staat in de Tweede Kamer. Ja. Omdat niemand had voorzien dat dat dus een van de nadelige aspecten is. Nou, alsjeblieft, ga daar dicht op zitten en neem dan een andere positie in. En laat dat niet nog een aantal jaren doormodderen. En ga dan pas evalueren en zeggen van, goh, hadden we maar eerder ingegrepen. Ja. Tom, die noemt, je hebt landelijke reclame. En daar kun je niet zoveel mee doen als gemeente, want ben je buiten de gemeentegrens, dan kom je het weer tegen. We hebben natuurlijk ook lokale reclame, daar hebben jullie ook een vraag over gesteld. Dat was in Krimpen aan de Lek, waar je bij een bedrijfspand een schutting hebt van 1,5 meter hoog, helemaal volgeplakt met lokale bedrijven die daar reclame maken. Het is voor mij, ik vind het zo afschuwelijk, dus ik ben het heel met je eens. En het is voor mij ook een aanleiding om eigenlijk om niet naar die bedrijven te gaan. En dan denk ik, de een is een notariskantoor, moet dat notariskantoor nu overal dit soort schreeuwige reclame maken? Ik vind het gewoon verschrikkelijk. Maar dat was niet zozeer inhoudelijk, hè? Nee, inhoudelijke thema's waren op zich hoe het eruit ziet. Ja. Maar het was dat beeldverstorend. Ja. Maar op zich zijn daar toch gemeentelijke regels voor, naar ik aanneem. Je mag toch niet overal een reclame poster op plakken? Ja, die regelgeving die is niet altijd zo eenduidig. Of het een bouwwerk is of geen bouwwerk is. Of het reclame is die verband houdt met een bedrijf. Of los staat van het bedrijf waarop het hangt. Dus er zitten nog wel wat varianten in. Er zijn soms hele strenge regels waar je precies staat aangegeven, zo groot en het moet boven de deur staan en dat soort dingen meer in dat vakje. En dit stond er ineens en er worden vragen over gesteld en we kunnen er eigenlijk niks aan doen. En dat is dan een schok die eigenlijk door heel de raad gaat. Terechte vraag voor jullie. Maar we wel moeten nadenken van, dit is eigenlijk niet de bedoeling. Hoe kunnen we het voorkomen? En er zit niemand achter die dat commercieel probeert uit te buiten of zo. Met posters plakken of
is het gewoon, één heeft er één opgehangen en de ander die dacht, hé, dat kan ik ook. Nee, dit is meer. Dit was wel een georganiseerde reclame zou ik zeggen, met meerdere, partijen. Meerdere beelden naast elkaar. Geen politieke partijen, maar... Nee, je partijgenoot heeft er veel over gezegd. Is er ook iets mee gedaan? We kregen er ook echt vragen over. Maar is er iets mee gedaan ook? Nou, ik weet niet meer precies hoe het afgelopen is, maar het is zeker bij het college aan de orde geweest. En volgens mij is men er nog mee bezig of men er wel wat tegen kan doen, hè? Kees ook zei. Dat het is geen visitekaartje, die wand. En dan gaat het helemaal niet om het pesten van degene die dat gedaan heeft, hè? Want ik bedoel, ik snap ook, mensen willen ook wat verdienen en reclame is daar een uiting van. En daar hebben we op zich ook niks tegen. Maar het beeld van de omgeving moet niet dusdanig verstoord worden dat iedereen zich daaraan ergert. Als we even teruggaan naar die reclameuitingen en de bitcoins. Kijk, de overheid die waarschuwt iedereen van beleg niet in cryptomunten, want het is levensgevaarlijk. De reclames komen en de jeugd die stapt er bijna massaal. Nou, massaal nog niet helemaal. Maar als 25% van de jeugd daarop instapt, dan is dat best veel. En ik zag een paar weken terug een tv-programma en die jeugd omarmde het eigenlijk. Het was inderdaad, de indruk werd gewekt, ze omarmen het. Ja. Maar het zijn natuurlijk nog niet enorme bedragen waarmee ze het omarmen. En vaak wisten ze ook niet helemaal precies wat ze nu eigenlijk hadden gekocht. En of het nou meer of minder waard werd. Dus het gaat nogal hevig op en neer en dan is het heel lastig. Maar het is geen monopolie. Nee, het kan zakgeld van een jaar kosten. Dus, maar als je dan weer even kijkt naar die wet op de kans spelen, hè, daar is bepaald dat jeugd eigenlijk niet in aanraking moet komen met die reclame. Hè, die mogen er ook niet op worden aangesproken. Hè. Het is allemaal onder de 25. Die mogen ook niet met de reclame. De doelgroep mag zich ook niet vereenzelvigen met de mensen die ze dan in de reclame zien en zo. Dus dat is ook de reden waarom die reclame pas 's avonds na 9 plaatsvindt. Ja. Maar er was een simpel onderzoekje gedaan en meer dan 50% van de jeugd heeft die reclames veelvuldig gezien. Dus dan denk ik van dan is het mooi om zo'n bepaling op te nemen in de wet, maar dan is het gewoon een flutbepaling. Want uiteindelijk levert het dat niet op wat je zou willen. Dus dat is niet helemaal goed gegaan, naar mijn idee. Jullie zeggen zelf, als het over die reclameuitingen gaat, van wij zouden meer aan voorlichting moeten doen, aan preventie. Kan daar de gemeente iets in betekenen? De gemeente natuurlijk heel weinig, maar de gemeente kan het wel via de scholen kan dat natuurlijk doen. Van hoe ga je met geld om en al zulke dingen meer. Dus sommige scholen doen dat al heel actief. Je merkt ook dat de jeugd soms heel erg beschermend wordt opgevoed tot 18 jaar. En dan zijn ze ineens een jaartje ouder geworden en dan weten ze ineens niet hoe ze dat allemaal moeten regelen. Ook dat is een punt wat we als gemeente toch scherper in beeld moeten brengen. Van hoe ga je dat dan allemaal doen? Waar heb je recht op en waar heb je geen recht op? Want de jeugd die heeft soms natuurlijk het idee dat ze heel veel recht hebben, maar dat is niet altijd zo. Nee. Alleen? Ja, nou ja, ik merk dat ook in mijn eigen werk. Ik werk ook bij een gemeente. En daar ben ik ook bezig met het maken van echt de folder, de brochure, de flyer. En bijeenkomsten om jongeren daar bewust mee om te laten gaan. En daar zien wij vanuit de VVD ook wel de kans in. Hè? Echt wel dat preventieve en daarop in te zetten. En ik denk dat je daar in samenwerking met scholen best een heel eind in kunt komen. Absoluut, ja. Ik denk dat de gemeente vanuit de WMO een heel erg preventieve taak heeft. Hè, en dat we die ook best wel pakken. Tegelijkertijd vind ik het altijd wat krom dat de opbrengsten van die preventie vallen vaak weer ergens anders. Hè. Die komen vaak juist weer niet bij de gemeente. Dat maakt het ook wel wat lastig. Hè, want je zou eigenlijk veel meer willen investeren nog in die preventie. Maar dan zouden eigenlijk de opbrengsten die eruit voortkomen ook wat meer naar de gemeente moeten toevloeien. En die vloeien dan weer vaak naar andere organisaties of in het kader van de zorg, naar de zorgverzekeringswet bijvoorbeeld. Dus dat gaat niet altijd één op één. Dat is wel een weeffoutje in het systeem, denk ik. Is dit een gegeven dat er iets van in jullie verkiezingsprogramma zou kunnen komen daarover? Nou, ons verkiezingsprogramma is ook nog niet vastgesteld. Nee, maar misschien heb ik ook een idee. Je brengt me een goed idee. Kijk, in de jeugdzorg
vinden wij in ieder geval vanuit onze partij, is gewoon belangrijk. Er gaat 57 miljoen het komende jaar, staat op de begroting voor het sociaal domein, hè, zoals dat dan zo mooi heet. Dus de WMO, jeugdzorg. Ja. Dat is ruim een derde van het totale budget van onze gemeente Krimpende Waard. Dus dat is een fors bedrag. En ja, wat Ton ook zegt, het is best wel ondoorzichtig. Hè? Hoe zit dat helemaal in elkaar en hoe lopen alle processen? Er zijn ongelooflijk veel zorgaanbieders. Daar heeft de PvdA bijvoorbeeld ook vragen over gesteld. Hè? Dat er enorme winsten ook worden gemaakt. Dus dat zijn wel punten waar we bovenop willen zitten. Zitten we al, hè? Proberen we zo goed mogelijk onze rol te pakken in de raad. Maar dat is ook iets wat we de komende jaren weer op onze agenda hebben staan. Mm-hmm. Ja. En wij durven ook wel onderwerpen aan te roeren die niet in ons verkiezingsprogramma staan. Hè? Want ik bedoel, dat heb je voorbeeld gezien. Dat we tot tweemaal toe in ieder geval ook over de reclame wel vragen hebben gesteld of het zaken hebben aangekaart. Ik mag eigenlijk, dus dat blijven we gewoon doen. Ik mag eigenlijk een mening hebben, maar blijf dat vooral doen. Dat wil ik laten zeggen. De PvdA. Wat wij zien is dat met name de jongeren heel erg makkelijk schulden maken. En dat is of studieschulden of op andere manieren schulden. En ze gaan er vrij laconiek mee om. Vervolgens zitten ze met een heel groot probleem. Want dingen worden later in hun leven heel moeilijk om af te lossen. Of je krijgt minder hypotheek, nou, noem ze allemaal maar op. Dus daar geven wij echt heel veel aandacht aan, van hoe voorkomen we dat jongeren schulden maken. En bitcoins is er daarvan één van, of welke crypto-valute je ook maar noemt. Kortom, het heeft wel jullie aandacht. Ja, absoluut. Ja. Maar goed, ook daarbij is de politiek weer niet helemaal blanco, hè? Want we hebben zelf toen de tijd het verhaal rondom de beurzen, et cetera, omgezet naar leningen. Ja. En daarmee zelf ook een gedeelte van het probleem gecreëerd. We hebben zelf het probleem gecreëerd. Ja. En dat is des te meer een reden dan we het zelf ook oplossen. Ja. Dat is een schone taak. En er is laatst nog niet over gezegd, denk ik. Daar zeker niet over. Nee, want dat is echt een probleem. Ja. Als je als jongere al zo vroeg in de schulden zit, omdat je je opleiding wil financieren of moet financieren. En dat heel wat jaren mee moet nemen je leven in. Nou, ga er maar aan. Ja, en ook die 57 miljoen, dat is ook niet zo makkelijk, denk ik, minder te maken. En als het een derde van de begroting is, ja, dat is best fors natuurlijk. Ja, absoluut. Ja. Ja, misschien moeten we er uiteindelijk toch zeggen, we stellen een plafond in bijvoorbeeld. En dan moet je prioriteren of, nou ja. Dat is een moeilijke zaak. Hè? Dat doen ze nu met de pandemie. Ja, het is gelukkig een beetje over met de pandemie, daar kwam het ook naar boven. Ja. Ja. Oké, bedankt voor jullie bijdrage. En we zien elkaar weer. Zeker naar de verkiezingen toe. Okay. Zeker, graag. Ja. Eind februari 2019 kwamen we plots met de corona in aanraking. En het is nu bijna weer februari en we hebben nog steeds met corona te maken. En we hebben weer een avondlockdown. We hebben hier een aantal ondernemers aan tafel zitten. Die hebben daar zelf waarschijnlijk ook mee te maken. Iemand van het transport, dat is Gijs van Driel. Welkom. Dank u wel. En natuurlijk ook, een winkelier moet er ook bij zijn. En wie kun je dan beter hebben als een voorzitter van een winkeliersvereniging? Dat is Pieter-Jan van Soest van het Winkelhof hier in Bergambacht. En de horeca, die wordt constant geconfronteerd met maatregelen die hen treffen. En aan tafel hier hebben we Frank Streefland van de Polderkeuken, Polderkamer en Poldercatering. Nog twee vingers erbij en we hebben er vijf. Frank, kunnen jullie iets meer vertellen over hoe die pandemie nou bij jullie binnenkomt? Laten we eens met het transportbedrijf beginnen. Dat kan ik wel. Ik denk dat bij ons op het kantoor is het te doen. Het is een beetje omschakelen. Het is omgaan met de situatie die er is en het beste ervan maken met elkaar. Ik denk dat de chauffeurs rijden internationaal bij ons. Ja, die hebben het zwaarst. En toevallig is vandaag de dag van de chauffeur ook. Dus ik kom net van de Maasvlakte af waar we een ludieke actie verzonnen hebben. De reacties van de chauffeurs, daar merk je aan. Dat ze het echt onwijs waarderen, want die worden echt wel als nog net niet de verspreiders van de ziekte of van het virus zelf gezien, maar dat is echt schandalig, mijn beleving. Ja. En dat zag je ook aan de reacties, dus dat was superleuk. Maar wat ik zeg, die onderweg, dat is het echt,
Die jongens zijn internationaal, wat ik zeg. Die rijden, zijn de hele week van huis. Ja, die eten nu uit de vrachtwagen. Uit de magnetron hebben ze gelukkig bij ons. Maar ja, er zijn er zat die dat niet hebben. Toiletten, sanitaire voorzieningen. Ze zijn gewoon niet welkom. Nee. Ja. En iedereen en heeft toch zijn behoefte. Natuurlijk, ja. Ja. Hoe zit het, want jullie hebben volgens mij ook een vestiging in Ludwigshaven, in Duitsland. Ja, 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 en hoe zit het dan met dat verkeer zeg maar, tussen beide kantoren? Nou, het verkeer tussen beide kantoren is niet echt verkeer. We hebben daar een vestiging die doen puur het naverkeer, hoe dat op zijn Duits heet. Zo'n rondje rond de kerk in de omgeving Ludwigshaven. Hier in Bergambacht hebben we echt internationale chauffeurs. Dus ja, daar is wel een samenwerking, maar niet continu dat van hier naar daar gaat en weer terug. Dat staat er in principe los van. En waar nodig kunnen we elkaar natuurlijk versterken. Ja. En waar heb je eventueel heel strenge maatregelen? Bij welke landen als je die naar binnen gaat? Of overal? Ja, in principe gelden overal wel ongeveer dezelfde regels. Wat wij heel erg merken is Duitsland toevallig vanaf afgelopen week. Dat daar ook bij de klanten van ons waar we komen de containers laden of lossen. Dat daar 3G-maatregelen verwacht worden. Chauffeurs die inentingsbewijzen moeten laten zien. Ja, en dat wordt wel een probleem. Dat gaat echt een probleem worden. En ze gaan in Duitsland beginnen met 2G. Dat willen ze ook nog gaan doen. Ja, en het is een beetje een grijs gebied. Het is natuurlijk niet verplicht. Je kan mensen niet verplichten. Dus ook daarin, ja, ze kunnen mensen eigenlijk niet weigeren. Tenzij ze dat zelf, ja, ieder bedrijf staat daar vrij in. Ik bedoel, ik denk als de medeheren hier zo zeggen, in de polderkeuken mag je niet meer in zonder, nou ja, dat is horeca, dat legt natuurlijk weer iets anders. Ja. Maar goed, als die 2G zegt, ja, weet je, iedereen kan dat, maar je kan het niet verplichten aan mensen. En dat is nog een beetje het grijze gebied, denk ik, waar het stuk loopt. Oké. Dankjewel, zover. Hoe staat het bij de winkeliers? Ik denk dat we in de basis niet mogen en niet moeten klagen. Na horeca zijn we wel een van de branches die natuurlijk ook te maken hebben gehad met een lockdown en ook echt sluiting, fysieke sluiting van bedrijven. Even los van de essentiële bedrijven natuurlijk. Maar goed, daarin zie je wel, en dat spreek ik even voor Bergambacht, maar ook wat krimpende waard breed. Omdat we uiteindelijk ook tussen de voorzitters en met de gemeente vrij frequent overleg hebben hoe de kernen er dan in totaal voor staan. Zie je toch wel heel veel initiatieven. Lokale ondernemers die via online, via bijvoorbeeld social media allerlei initiatieven ontplooien. Die toch na jarenlang weer de kenwegen nu starten met een webshop bijvoorbeeld. Die starten met bezorging aan huis. Dus je ziet daar ook wel ontwikkelingen. Mensen komen ook wel in beweging om natuurlijk het alternatief te zoeken. Wij zijn daar nogmaals als winkeliers in die zin minder in geraakt, denk ik, dan horeca. Die uiteraard natuurlijk ook in de winkel of vertegenwoordigd is. En die het daarin nog wat lastiger hebben. En anderzijds denk ik dat we ook onszelf ook gelukkig mogen prijzen met het feit dat we uiteindelijk wel in een land wonen en leven en werken. Hè, waarin uiteindelijk ook vanuit de overheid toch een vorm van steun wordt aangeboden. Want als je dat Europees natuurlijk ziet, zijn er ook wel landen waar dat in heel mindere mate het geval is. En ook lokaal, als ik kijk, de Hoofdstraat, de allerlaatste vrije locatie, die vult zich begin volgend jaar op. Ja, dan mag je in principe van een hele luxe situatie spreken. Ja. En ja, men moet bewegen. Ja, men moet anticiperen. Maar ik denk ook dat het belangrijk is om met elkaar dat te blijven doen. En met elkaar ook de samenwerking. En voornamelijk ook in mogelijkheden te denken in plaats van problemen. Want daar zijn we uiteindelijk allemaal niet bij gebaat. Nee. Dus, ontstaan er ook creatieve ideeën bij winkeliers? Ja, zeker wel. Als ik dan heel specifiek voor winkel of Bergambacht spreek, dan is het bijvoorbeeld aan het begin van corona zagen we al vrij snel dat er heel veel evenementen natuurlijk uit de kalender gingen. Nou, we organiseren ieder jaar bijvoorbeeld een modeshow en nog een aantal andere zaken, klantenverwendagen. Dan ga je als bestuur en met winkeliers samen kijken hoe kunnen we dan iedereen hard onder de riem steken. Een van de dingen die daar is ontstaan is in ieder geval een klein gebaar naar onze consument, wat natuurlijk ook net zo goed onze buurman kan zijn, familie, vrienden, om een bosje tulpen voor de Pasen te brengen. We hebben collectief, vorig jaar voor de kerst, hebben we voor de ouderen in Bergambacht hebben we ook iets samengesteld, zodat mensen een pakketje thuis kregen. En zo probeer je toch ook met elkaar iedere keer weer het positieve te zien en ook een positieve boodschap te brengen.
En ook in contact te blijven natuurlijk met je klant. Want ik denk dat dat uiteindelijk het allerbelangrijkste is. Dat je, dat je een goede verstandhouding met elkaar houdt en dat je in de picture blijft. Ja. Dus. Als we het over creativiteit hebben, dan, nou ja, dan kan ik Frank Streefland wel aan het woord laten, denk ik. Dan kan ik wel weggaan, denk ik. Ja, nou ja, ik denk ook dat onze kracht ook wel is om creatief te blijven en oplossingen te denken. Ik denk dat dat ook voor de horecaondernemers ook wel geldt. We zitten natuurlijk nu in de derde lockdown, dus je merkt wel dat sommige horecaondernemers iets van iets oudere leeftijd hebben het echt wel heel erg moeilijk en heel erg zwaar. Maar ik vind gewoon, je moet in oplossingen denken, je moet blijven ondernemen. En ik denk ook als ondernemer heb je altijd, moet je altijd de kansen benutten en de kansen denken. En dat doen wij natuurlijk ook. We hebben heel veel nu voor bedrijven, ook boksen aan huis, voor medewerkers, bordenboksen, voor maatwerk, noem maar op. We hebben gelukkig, we denken ook al een paar maanden geleden, ik zag het al een beetje aankomen. Dus het is ook weer anticiperen op de maatregelen, hè, want je ziet het al komen. Ik denk ook niet dat we met kerst open gaan. Ik denk dat we echt nog wel tot half januari dicht blijven. Dus ja, we doen ook echt kerstdiners nu weer in huis en dat soort dingen. En ja. zo moet je bezig blijven. Kijk, en dat is gewoon belangrijk dat je ook voor je medewerkers als ondernemer er positief zelf in blijft staan. Want als iedereen bij mij op de zaak komt, gewoon op normale tijden, dan zie je ook gewoon dat iedereen positief is en aan het werk kan blijven. Ja. Dat is heel belangrijk. Oké. Als we het over de lockdown hebben, en er gaan stemmen op, de regering zegt, Hugo de Jonge die zegt van, het is of de lockdown verlengen of het is 2G. Nou, 2G willen we niet, dus we gaan de lockdown verlengen. Hoe staan jullie daarin, Gijs? Ja, op persoonlijk vlak anders dan als op zakelijk vlak. Wij hebben qua transportbusiness internationaal, hebben wij daar niet zo gek veel last van. Wij als organisatie, nogmaals, de chauffeurs wel. Die gaan ook lekker een balletje het liefst eten langs de weg in een restaurantje. Ja, dat gaat niet. Die gaan ook, creatief om. En die laten, nemen voedsel van huis mee. En het gaat in het vriezertje in de vrachtwagen. Die dingen zijn natuurlijk hartstikke modern tegenwoordig. Er zit alles op en aan. Maar ook hun sociale contacten, die gaan liever in. En chauffeurscafeetje, wat eten, wat drinken. Ja, dat gaat niet. En wij, qua organisatie valt het wel mee. Hebben we er niet gek veel last van, buiten dan het thuiswerken. De medewerkers wordt wat meer van gevraagd. En dan is het inderdaad al een behoorlijke tijd nu dat het gaat. Ja, daar wordt een hoop van gevraagd. Dat klopt. Mm-hmm. Dat klopt. Hoe denk je daarover, Pieter Jan? Ik vind het... Blijven een beetje aanpappen zo. Dat klopt. En uiteindelijk vind ik 2G vind ik ergens ook een moeilijke discussie. Omdat je ook als winkelier, net zo goed als de horeca, uiteindelijk heb je klanten, gasten over de vloer. Wil je het liefst je winkel openstellen voor iedereen. Ik mag hopen dat dat ook het uitgangspunt blijft. Want je wil eigenlijk liever niet aan de deur natuurlijk moeten controleren of iemand überhaupt bij jou toegang mag krijgen, ja of nee. En dan helemaal niet dat je dat wordt opgelegd. Ik vind dat een hele moeilijke. En voor de mensen die niet gevaccineerd zijn, daar is ook een deel in die daar dan omwille van geloofsovertuiging of andere moverende redenen een keuze in maakt. Dus om die groep uit te sluiten, dat vind ik persoonlijk vind ik dat een hele lastige eigenlijk. Ja. Ja. Maar goed, het alternatief van lockdown, nu zitten we natuurlijk iets korter, hebben we dan openingstijden. Daar valt voor winkels over het algemeen nog wel mee te leven. Maar goed, de menselijke situatie is het natuurlijk niet. Nee. Frank, jij zit in de controlemaatregelen, want anders mag ik niet binnen bij je. Nee, maar, zeker. Maar hoe ga je daarmee om? Iedereen het? Het is wel lastig. Ten eerste ben je veel meer personeelskosten kwijt, dat is één. Want je moet iemand aan de deur zetten die dat moet gaan scannen. En dat doe je ook iemand die daar verantwoordelijk om is, die met mensen kan omgaan. Hè. Dat is heel belangrijk, want je begint als horecaondernemer eigenlijk met 1-0-8. Want je moet iets aan de mensen vragen. Wat je liever niet doet, want je wilt toch gastvrij zijn als organisatie. Ik vind de discussie van 2G of niet 2G, kijk, ik vind dat die moet ze in Den Haag voeren. Maar ik vind wel, je moet wel essentieel kijken waar ligt nou daadwerkelijk het probleem. Als we nu kijken dat de 2,9% van de besmettingen maar uit de horeca komen, denk ik niet dat dat bij ons het probleem is. Ik denk dat we gewoon met z'n allen moeten gaan kijken van hoe gaan we met corona om? Hoe gaan we met corona leren leven? Want ik denk dat we binnen nu en een paar jaar nog steeds met corona bezig zijn. En ik denk dat we daar gewoon
een goed plan moeten schrijven in Den Haag als ondernemers zijn en met elkaar en kijken hoe je dat oplost. En nu heb ik wel het idee dat heel veel branchen telkens tekort worden gedaan. Er wordt gezegd, nou, de horeca in ons geval is dicht. Ja, en wij krijgen dat natuurlijk wel telkens voor ons kiezen. En vaak hoor je ook mensen denken van ja, je krijgt heel veel steunmaatregelen. Maar kijk, als je gewoon 8 fulltimers in hebt en je loonsom is 20.000 euro gemiddeld en je krijgt 50% vergoed. Ja, dan moet je toch nog zelfs 10.000 euro ophoesten. Ja. Dus, en heb je het nog geneden op je vaste lasten, je leegwater, verzekeringen en dat soort gebeuren. Mm-hmm. Dus ik zou ook wel oproepen aan alle mensen in de Krimpende Maart, blijf wel gewoon de horeca ondersteunen. Dus zorg gewoon dat je bij je favoriete restaurant in de Krimpende Maart een box haalt of lokaal. Ja, een kerstmaaltijd, dat soort dingen. Ja. Dat is wel belangrijk, anders zijn ze het straks niet meer. Mm-hmm. Nou las ik vorige week of een paar dagen geleden een kreet in de krant van lunch naar bunch. Doe je daar ook aan? Nou ja, kijk, weet je, dat doen wij ook aan. Wij doen heel veel dingen sowieso. De lunchcultuur in Nederland is lastig hoor. We zijn niet in België, dus... en in de Krimpende Waard is het toch al gauw snel lunchen, dat soort gebeuren. Wij zijn nog met lunch wel open. Op vrijdag en zaterdag zijn we nog met lunch open boven het restaurant. De Wiester hebben we even nu tijdelijk dicht gedaan. Mm-hmm. Ja, en we focussen echt heel erg op de boksen. Dus daar focussen we heel erg op. Ja. Nog even naar het transport. Prijsstijgingen, daar heb je nu ook mee te maken natuurlijk. Brandstof. Bij tijd. Alle grondstoffen die zijn duurder geworden. Dus door de pandemie worden heel veel artikelen duurder. Daar hebben jullie ook mee te maken. Daar hebben we zeker mee te maken. Dan ga ik daar bedoelde de andere kant op. Maar inderdaad, doordat diesel alles duurder wordt. Ja, gelukkig hebben wij goede relaties met de klanten. En betalen zij de diesel ook. Daar hebben we gewoon clausules voor. Er zijn ook bedrijven die dat niet hebben. Ja, die voelen hem nu wel. Voor de rest, ja, nogmaals. Het moet, het kan niet anders. Alles wat je hier ziet, komt toch echt uit een vrachtwagen zetten. En ik heb wel het idee dat een hoop mensen, en dan kan ik ze geen eens kwalijk nemen, want als zit jij daar niet in die branche, dan is dat ook lastig. Maar het moet. En als die jongens de werk niet meer kunnen doen, ja, dan hebben we met z'n allen echt een probleem. Ja. En dan is er echt een winkelier of een restauranteigenaar of dat kan mij schelen wat je doet. Maar dan heb je echt allemaal een probleem. Ja. Tot slot, want ik zie dat het klokje doortikt. Nog een woord. Wat zouden jullie nou tegen die kijkers willen zeggen tijdens deze pandemie weer, tijdens deze lockdown? Dan begin ik maar met jou, Frank. Nou ja, koop lokaal en blijf je favoriete horecazaak in de Krimpende Maart ondersteunen door middel van een kerstbox of kerstdiner te bestellen. En ook voor je zakelijke relaties. Ga dat niet online doen bij een grote concern, maar kijk gewoon bij je lokale middenstand. En ik denk dat je elkaar in de Krimpende Maart wel een beetje meer de bal mag toeschuiven. Dat zou gebeurt dat te weinig, naar jouw idee? Ik vind dat we daar met z'n allen nog wel iets meer... Nog stappen in kunnen maken. Ja, zeker. Ja. Pieter-Jan? Ja, ik sluit me daar natuurlijk wel bij aan. Ik koop lokaal, bezoek je lokale winkels. Niet zozeer als noodkreet. Maar ook vanuit het perspectief dat je, veel mensen werken thuis. Als je dan een uitje wil, lopen ze het dorp op, halen ze een broodje bij Frank of bij een andere horeca collega van ons. En ga eruit. Probeer wel de dingen te doen en blijf positief. Blijf de mooie dingen zien. Uiteindelijk moeten we er met elkaar doorheen. Zou het ook mooi zijn als we met elkaar er een keer doorheen komen. Vanuit die optiek met elkaar de schouders eronder, zou ik zeggen. Gijs, tot slot. Ja, ik ben het daarmee eens met de heren. En vooral het laatste, denk ik, blijf positief. Blijf nadenken. Ga geen rare dingen doen zoals we in Rotterdam hebben gezien. Want dat alsjeblieft niet in de Krimpende Waard gaan gebeuren. Want daar hebben we helemaal niks aan. Nee. Nou, blijf positief. Niet zo snel, maar... Ik denk het ook niet. Ik denk het ook niet. Maar ik denk dat ze dat in Rotterdam ook niet verwacht hadden. Nee, dat denk ik ook niet. Maar blijf positief. We moeten het ermee doen. Ja. En steun elkaar. En... ja, maak er het beste van. En dan komen we het regel uit. Ja. Nou, dank voor jullie komst. En prettige feestdagen en goede zaken. Thanks.